Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de Nederlandse Loterij en Woning, Keukens en Badkamers. Goedendag allemaal. Hartelijk welkom bij Zesdaagse TV. De tweede editie van de Woning Zesdaagse zou in Ahoy nu net afgelopen zijn. Maar ja, we moeten nu een jaar wachten voor de volgende editie van die Zesdaagse. Dus praten we er maar over in dit programma en over het wielrennen. Dat doen we vandaag met Lucinda Brandt, veldrijdster uit Rotterdam. Pieter Wening, inmiddels met wielrenpensioen, toch? Ja. Ja, min of meer. En Michael Bogert is vaker in dit programma en we vinden het leuk dat hij er ook weer is. Want Michael, jij komt als de Zesdaagse er is eigenlijk altijd wel even kijken, toch? Iedere avond ben je wel van de partij. Ja, zeker. De laatste jaren wel. En helaas dit jaar gaat het niet door. Maar nee. Volgend jaar zullen we er zeker weer bij zijn. Heb je dan ook een functie of kom je alleen maar gezellig doen? Nou, ik loop lekker een beetje rond, een beetje praten, een beetje boxjes langs en mensen een beetje uitleggen hoe het werkt. Ja, eigenlijk vond ik het altijd superleuk om te doen. Ja. Hey Pieter, je hebt het afgelopen seizoen in het wielerpeloton al bij Trek gereden. Dit was wel je laatste jaar. Hè? Je bent nu wel echt klaar. Op deze leeftijd mag dat ook wel een keertje. Die baan. Heb jij daar nou ooit op gereden? Ik heb er wel eens op gereden. Maar ik kan er voor mezelf niet over naar huis schrijven, zeg maar. En, ik heb bij de ploegenpresentatie bij Rompot hebben ze mij er ook eens een keer toe aangezet. Maar toen durfde ik het niet. Wat vind je eng aan? Ja, kijk, als je dagelijks op zo'n ding rijdt of regelmatig op de baan hebt gereden in jongere jaren, dan denk ik wel dat je ermee uit de voeten kan. Maar ja, wat heb ik daar te zoeken als ik 5 minuten rondjes moet rijden met allemaal gasten die er elke week erop zitten? Ik heb geen zin om onderuit te gaan op zo'n ding. Dus ja, dat is eigenlijk het hele verhaal. Nee. En Lucinda, jou zal het ook niet besteed zijn, de baan. Sterker nog, de weg heb je dit seizoen min of meer gemeden. Alles op het veld rijden, waarom de focus daarop? Ik heb het niet bewust gemeden hoor. Ik was gewoon ziek heel vaak, helaas. Oh, dus daardoor dat ik veel minder op de weg ben uitgekomen dan de bedoeling was. Maar toen we helemaal geen wedstrijden hadden, toen moest ik natuurlijk iets hebben om naar uit te kijken, om gemotiveerd te blijven om te trainen. En innerlijk zei dat de kans op wedstrijden in de cross groter was dan op de weg. Dus dat ik dat maar als houvast ging houden. Ja, nou die houvast is terecht. Want afgelopen zondag win je de superprestige van Boom. 4e overwinning op rij. Hoe komt het dat het zo goed gaat? De vorm is er denk ik hard voor getraind natuurlijk. En als je helemaal in die flow zit, dan is het vaak wel dat je dat ook een tijdje kan vasthouden natuurlijk. Maar dat ik het elk weekend nu naar mij toe trek, is toch wel bijzonder. Het niveau is wel heel hoog en de concurrentie is zeker wel lastig. Ja. Is het eigenlijk alles veilig, veldrijden? Nee, maar goed, dat zoek je zelf op. Ik bedoel, dan moet je wat harder remmen. Ja, nou ik bedoel eigenlijk meer ook de veiligheid met in de COVID. Wielersport. Hè? Nou ja, ook. Nee, maar bedoel, dat is natuurlijk het afgelopen rare seizoen wel een enorm onderwerp geweest. Ja, getuigen dat drama wat er gebeurd is in Polen tussen Groenewegen en Jacobsen. Jij, Pieter, bent in de Giro onderuit gegaan over een bidon. Einde Giro en zelfs einde carrière. Hoe kijk je naar die veiligheid anno nu in het wielrennen? Ja, er zijn natuurlijk de laatste jaren zijn er heel veel, de laatste 10 jaar is er best wel veel veranderd. Maar er is ook echt wel een mentaliteitsverschil wat nu onder de renners is, zeg maar. Dat is minder dan 15 jaar geleden. 15 jaar geleden bijvoorbeeld toen ik begon en je reed op de kant, in waaiers. Dan werd er nog wel eens een keer als een auto half op de weg stond er nog eens een seintje gegeven. En tegenwoordig denken ze allemaal van, als er 10 man erop liggen, die zijn we maar weer kwijt. Dus, Ja, dat is echt veel stress door de oortjes heen en het wegennetwerk is ook gewoon anders, zeg maar. Er zijn veel meer obstakels, rotondes, middenbermen. Ja. Het is drukker langs de weg ook, dus ja, het wordt steeds onveiliger. Wat kan je daaraan doen, Michael? Wat kan je doen om het wielrennen veiliger te maken? Ik kan een beetje naar de parcours kijken. Dat is denk ik de grootste, dat kan gewoon en dan kan je het veiliger maken. Maar ja, dan nog is het niet uitgesloten dat er niet gevallen wordt. Ik bedoel, wat Pieter zegt, het ligt altijd aan de renners. Ik bedoel, je kan op een rechte weg van 20 meter breed rijden en als ze beginnen te kwakken of te gooien of ze trekken aan elkaar, dan ga je gewoon. Dan is het einde verhaal. Dus ja, ik denk dat de grootste verandering bij de renners zelf ligt. En we hebben het nu ook weer in de Vuelta gezien met Bennett die in volle sprint een renner van Trek overigens begint te kopstoten. En
Ja, dan zie je nog eigenlijk het tumult wat er ontstaat eigenlijk. Lefebvre die weer boos is. Dus ja, dan denken we, leren we nou nooit. Een van zijn beste renners is tegen het asfalt gegaan. Jacobsen. Ja, is er heel lang uit. En ja. nu doet een renner van hem iets. En ja, het wordt allemaal weer gebagatelliseerd. Selectieve verontwaardiging. Overigens, ja. Jacobsen zit wel weer op zijn fiets. Daar was ik wel redelijk van onder de indruk toen ik dat zag. Maar Groenewegen krijgt 9 maanden schorsing aan zijn broek. Is dat terecht? Nou, het is nog nooit gebeurd, denk ik, voor een soort gelijk kwak of iets wat uitgedeeld is op de fiets. En dat, ja, dus ze zullen zeker hebben mee laten wegen de gevolgen van die valpartij. Maar het is lang, ja, voor mij had het niet gehoeven, want ik denk dat Groenewegen sowieso behoorlijk gestraft is. Ik denk dat hij nog steeds niet lekker op zijn fietsje zit. Er is heel veel over hem heen gekomen. Ja, dan moet hij nu ook nog eens tot begin mei aan de kant staan. Ja. Maar jullie schetsen net wel de onveiligheid in koersen. We hebben natuurlijk in dit rare seizoen ook wel gezien dat renners gewoon zeiden, ja, we stappen niet op. Of ze gingen koersen neutraliseren. Hoe kijk je daar dan naar? Ik ben het wel mee eens dat het gedeeltelijk wel renners zijn ook die zelf ook een verantwoording hebben in elkaar beschermen. Maar ja, misschien is dat bij de mannenkoersen of in ieder geval bij de hoogste divisie dan minder. Maar bij ons zie je toch ook wel gewoon dat de randzaken om iets veiliger te maken, of betere signalering of betere hekken, ook eigenlijk nog wel heel vaak te wensen overlaat. Dus dan is dat natuurlijk, dat moet je wel gewoon on top hebben. En dan moet je daarnaast gewoon naar de sporten kijken. En ik denk dat het heel goed is dat we als renners onze stem laten horen. Maar dat we ook naar onszelf kijken. En dat we ook met oplossingen komen. En niet alleen maar heel boos gaan zeggen, nou, het is niet goed. Maar ook, waarom is het dan niet goed? En hoe kan het dan beter? Ja, goed. Nou ja, het blijft een onderwerp dat de sport nog wel even bezig zal houden. Ik zie je trouwens in het truitje van de sponsor. Van de sponsor van de wegwedstrijden waar die je rijdt dan, namens Trek. Dus was je het afgelopen jaar ploeggenoot van Pieter. Maar hoe vaak zijn jullie elkaar dan tegengekomen in dit rare jaar? Ik denk 1 keer op de fiets. Ja, 1 keer op de fiets. Maar misschien ook nog wel bij een koers. Bij Strade was jij er ook? Ja. Strade Bianchi. Ja, heb jij niet uitgereden, geloof ik? Nee. Ja. Ook weer ziek. Een van die drama met Hagen, inderdaad. Ja. Ja. Maar normaal gesproken is die cohesie er dan wel meer tussen mannenploegen en vrouwenploegen. Leren jullie van elkaar? Is er contact? Ja, er zijn zeker in de aanloop naar het seizoen zijn eigenlijk al de trainingskampen gezamenlijk. Die ik dan een beetje mis door het crossseizoen natuurlijk, omdat het een beetje overlap is. En de wedstrijden die samen zijn, daar zoals in Strade, zoals in Vlaanderen, daar zit je ook gezamenlijk in dezelfde hotels. Maar goed, dan moet wel je seizoen nog natuurlijk hetzelfde zijn wat wedstrijden betreft. Ja. Ja. Sunweb hebben ze ook zo'n ploeg die mannen- en een vrouwenploeg betreft. Die krijgen een nieuwe sponsor, hè? Team DSM wordt dat nu. In hoeverre is dat voor een wielrenner nou van belang? Je krijgt een andere shirt met een andere sponsor. Maar kan er ook een ander karakter in die ploeg binnenstromen? Of hoe werkt zoiets? Nou, dat denk ik niet. Ik denk gewoon dat dezelfde structuur daar zit, zeg maar. En er komt gewoon een andere naam op het shirtje. En dat gaat gewoon verder zoals het was. Dus, voor jullie totaal niet boeiend? Nee, ik denk niet dat het heel belangrijk is. Nee. Je moet zo'n sponsor hebben zoals de voetbalclub Emmen. Dan is het misschien wel leuk dat het iets verschil maakt. Maar het zou misschien wat invloed kunnen hebben op randzaken, weet je, in een keer dat je ergens voor de sponsor iets moet doen, of zoals wij eigenlijk normaal gesproken naar de Trek hoofdkantoor gaan eigenlijk net na het seizoen, weet je, zoiets zou kunnen veranderen, maar echt het DNA en de visie van een team blijft allemaal hetzelfde. Ja, dat lijkt me wel heel sterk dat en zeker helemaal bij Sunweb dat gaat veranderen, ja. We gaan dus met jullie welnemen naar de koersdirecteur van de Zesdaagse. U kent hem inmiddels, want hij komt ook altijd in dit programma voorbij. Michael Zeilaert, hij gaat de fiets weer op. Vandaag met de directrice van Ahoy. Hey Jolanda, goedemorgen. Hey Mark, goedemorgen. Wat een kou, man. Ja, nou, het is maar mooi weer, hoor. Ja, ik dacht in de laatste serie zeg maar, van het jaar, denk ik, misschien ben jij het leuk om met me mee te fietsen. Want jij houdt wel van een beetje kou. Ja, hou van een beetje afzien. Ja, een beetje afzien. Dat is het dit jaar. Ja, ja, dus we gaan een lekker lange tocht maken. Gezellig, man. Kijk even weg van hier. Wat heb je zelf met fietsen? Nou, toen ik ben in 2004 bij Ahoy begonnen.
En als eerste project was het de terugkeer van de Zesdaagse. Ja, toen hebben wij elkaar ook voor het eerst ontmoet. En ik wist helemaal niet wat de Zesdaagse was. Ik kom niet uit Rotterdam. Ik had er nog nooit van gehoord. En ik volgde gewoon als sportliefhebber fietsen als tv-sport, zeg maar, als kijker. Ja. Maar dat was het. Ja, en toen door de Zesdaagse, ik was meteen die eerste editie gegrepen door de sfeer, de cultuur van de sport, de historie. Ik vond het fantastisch. Maar dat veldrijden. Ja, even een van de ik had eigenlijk de afgelopen 2 jaar niet zo heel veel gefietst. En dit voorjaar zijn we weer opnieuw begonnen. We hadden natuurlijk waanzinnig mooi weer. En weekenden zonder evenementen. Dus alle tijd om te fietsen. Ja, elke nadeel heeft zijn voordeel, zei ja. Zo'n voetballer ooit is. Als je naar de toekomst kijkt, hè, we hebben een heel raar jaar. Het evenementenbranche enorm getroffen. Ja. Ik krijg heel veel moraal als ik het nieuwe Ahoy ziet staan. Hoe kijk jij naar de toekomst? Ja, zeker. Ondanks alle spanningen die we gehad hebben, staan we er nu zo voor dat ik weet, er komt licht aan het einde van de tunnel. Hè. We lezen allemaal het nieuws. Maar wat ik ook vooral heel stimulerend vind, is dat de afgelopen tijd ook bevestigd heeft dat wat we doen de basis is, ja, ik zou bijna zeggen, van het leven. Sociale behoeften bij elkaar komen. Live. Nu zouden ze in de studio waarschijnlijk weer denken van god, ze staan alleen maar stil en te lullen en zo. Ja. Hè? Want Bart klaagt al een heel jaar over het tempo waar we mee rondfietsen. Ja. Maar Bart, luister, we hebben al wat kilometers weggetrapt. Dus we staan nu gewoon even rustig met elkaar te praten. Dus, ja, dan gaan we dan sprinten van stoplicht naar stoplicht. Sprinten? Is dat, Ja, dat gaan we nu doen. Okay. En Bart, in het nieuwe jaar ga jij een keertje mee fietsen. Dat is 100% zeker. Kom op Jolanda, gaan we weer. Ja, groen hè. Netjes aan de verkeerde. Nou, die uitnodiging is aangenomen. Maar ik vind het wel knap als je zo lang hebt gefietst dat je dan zo helemaal niet buiten adem bent. Maar goed, wel mooi reportage weer. Wat zeg je, Michael? Dat was een groot talent, hè, Seilert. Was een groot talent, ja? Ja, ja. Ook in fietsen? Ja, ja. Ik zie hem nog steeds hoe die op zijn fiets zit. Ja. Nou, de goede koersdirecteur van de Zesdaagse. Pieter, met wielerpensioen. Toch maar even een klein terugblik dan. 2005, Tour-etappenwinnaar met nog minder dan een banddikteverschil. We kennen allemaal die beelden nog wel met kleuren. Was dat nou het mooiste op de fiets dat je meegemaakt hebt? Of is dat toch die misschien Giro-etappenwinst die in het roze reed? Dit is wel de meest belangrijke geweest. Maar sportief gezien vond ik die van de Giro voor mezelf een beter stukje. Zeg maar. Daar rijd ik in de finale weg over de onverharde wegen bij de betere renners. En blijf ik voorop. Dus alleen 2005, dat is in de Tour. En de Tour is de Tour. Dat is natuurlijk altijd het hoogste bij ons in de wielersport. En klaar, dat is toch wel eigenlijk wel nummer 1. Ja. Overigens, de Tour. Rotterdam wil het Grand Départ in 2024 of 2025 weer naar deze stad halen. Hoe groot is die kans, denk jij, en wat moeten ze daarvoor doen? Goh, dat vind ik heel lastig omdat te zeggen hoe groot de kans is. Maar ik denk dat Rotterdam in 2010 een dusdanige indruk heeft achtergelaten. Dat de kans heel groot is dat de tourdirectie gaat zeggen dat het nog wel een keertje hier georganiseerd mag worden. Nee, maar dat is toch op zichzelf wel uniek als het binnen inderdaad 15 jaar 2 keer in dezelfde stad zou gebeuren. Dat is volgens mij niet zo gek vaak voorgekomen. Nee, en wel heel gaaf natuurlijk. Ik denk dat ze, zelfs toen ze zijn nog even met Utrecht, Utrecht is toen in de race geweest. Nou, die kregen het vrij snel naar Rotterdam. En het zou me niet heel erg verbazen als ze het gewoon krijgen. Maar even terug naar Pieter. Hoe gaan we ons de wielrenner Pieter Wening herinneren? Ja, van de grote versnellingen. Pieter altijd op de 11 en een beetje op en neer, altijd een grote versnelling. Ja, de toprenner, weet je, echt die voor zijn vak leefde. En als hij zei dat hij goed wilde zijn, dan was hij goed. En zeker de laatste jaren dat hij bij ons bij Roompot fietste, dan koos hij echt zijn momenten uit en dan stond hij er gewoon. Maar ja, hij heeft natuurlijk ritten gewonnen in grote rondes, 2 Giro-ritten, Tour-rit. Een van zijn strafste dingen, ik denk dat toen zat hij een jaar bij Rabobank en dan weet ik nog wel eens dat jij een gat dicht knalde voor mij op het WK in Verona. Toen had je eigenlijk zowat een heel seizoen niet gefietst. Had toen Pieter een knieblessure gehad en hij mocht toch mee naar het WK.
En heeft hij mij toch nog even een klein beetje uit de brand geholpen. Want toen was er toch een klein beetje paniek en er moest er een gaatje dichtgereden worden. En dat kon je aan die wedding wel overlaten toen? Dat kon je wel aan Pieter overlaten, ja. Ja. Toen was hij eerstejaars beroepsrenner. Dus dat, toen kon hij al diep in de finale, reed hij echt op een heel belangrijk moment een gat dicht. Ja. Pieter die ging ook nooit kapot, die bleef altijd rijden. En dat is, zo worden er nog maar weinig gemaakt. Ja. Wat ga je nu doen? Eerst eventjes niks. Ik ben aan het rondkijken of er überhaupt wat leuks op mijn pad komt. Als ik wat wil gaan doen, dan wil ik wel iets. Dan ga ik niet ergens iets inspringen waar ik zeg van hier heb ik na een jaar geen zin meer in. Dus, maar je hebt er vast al ook tijdens je carrière over nagedacht. Je hebt vast ambities misschien. Ja, ik zou wel wat in de wielersport willen blijven doen. Maar ja, het moet zich wel. Michael weet het ook. Het is gewoon heel lastig om daar binnen te komen. En, ik hoop dat het in de toekomst nog eens een keer dat we die kans krijgen. En we wachten het gewoon af. Als ploegleider? Ja, zoiets zou ik op zich wel willen. Ook wel in zoiets bij Rompot, zo'n structuur zou ik dat op zich wel willen. Dat is iets minder gestrest. En toch denk ik, als je met een goede groep jongens, als zoiets als Rompot ietsjes meer kon uitbreiden. Met een paar extra toppers erbij, dan kun je er echt heel iets leuks van maken. Ja. Lucinda, de superprestige winnen uiteindelijk. Is dat voor jou de stip aan de horizon? Een van de. Ik denk dat als het over klassementen winnen gaat, de wereldbeker nog net even iets hoger staat. Maar het feit dat ik gewoon nu meedoe voor de klassementen is zeker wel iets wat bij de doelstellingen hoorde. Ja. Ja, en hoe dan om die doelstellingen te proberen te bereiken? Af te rekenen met die Rotterdamse rivaal van je, Celine Alvarado. Ik heb nog niet definitief afgerekend natuurlijk. Ik bedoel, er komen nog genoeg wedstrijden. Wat zijn de verschillen tussen jullie? Celine die is geboren op de crossfietsen ongeveer. En dat kun je ook heel goed in haar techniek zien. Dat gaat haar heel makkelijk af. Ik denk dat het gaat om een gedrevenheid. Dat we elkaar niet zoveel ontlopen. We willen allebei gewoon onwijs graag die wedstrijd winnen. En ik denk dat ik op dit moment net even een grotere motor heb. Ik heb natuurlijk ook gewoon heel wat meer jaren al op de fiets. Op de weg ook. En daar put ik voorlopig gelukkig nog voordeel uit. Ja, maar wat voor voordeel eigenlijk? Dat je eigenlijk merkt dat je zeker in de finale gewoon nog eigenlijk misschien wat minder terugval hebt. En daar kan je dan wel het verschil mee maken. Ondertussen begint mijn techniek ook steeds beter te worden, waardoor ik wat meer energie overhoud. Omdat ik niet steeds hoef te compenseren. Dat scheelt natuurlijk ook een hoop. Dat is ook wel fijn. Dus ja, dat. En je woont in Rotterdam, hier om de hoek van de studio notabene. Waar train je dan? Want weinig modder, weinig paden, hier weinig bossen. Nee, klopt. Ja, voor de cross is het echt wel eventjes gewoon de auto pakken. Maar eigenlijk gemiddeld train ik één keer in de week echt heel specifiek in het bos. En dan doen we dat eigenlijk gewoon met de ploeg in België. Ja, ja oké. Okay. Nou, hebben jullie een beetje beeld van het niveau, ook mondiaal gezien, van toch twee Rotterdamse meiden die daar dus gewoon even de show aan stelen zijn? Ik ben er sowieso niet heel erg gespecialiseerd in het crossen. Ik kijk er natuurlijk wel naar, in België is het niet te missen. Vies worden is ook niet aan jou besteed, hè? Maar het zijn vooral de Nederlandse dames die die de kar trekken, denk ik, in het crossen. En verleden jaar een heel superspannend WK gezien. En ik denk dat we dit jaar weer zoiets gaan beleven, dat het toch echt tussen de Nederlandse vrouwen gaat. Ja, goed. We gaan weer eens terug richting de Zesdaagse. Dit keer een column van een oud renner die we ook kennen uit het Rotterdamse, John den Braber. Hij blikt terug op wat het wielerjaar was. De laatste ronde. Schoenen in de pedalen klikken en beginnen met trappen. Een handeling die ik mijn leven misschien wel een miljoen keer heb gedaan. Maar dit jaar was alles anders. Die racefiets stond namelijk de meeste dagen van het wielerseizoen in mijn home trainer. Een surreële gedachte die mijn 18-jarige zelf zoveel jaar geleden tot angstzweetaanvallen zou hebben gebracht. Gelukkig is gedeelde smart halve smart. Profrenners die op monogaske balkonnen meer dan 6 uur achtereen fietsen, maar niet vooruit gingen. Welkom in 2020. Een jaar gekaapt door een virus waar niemand nog resistent voor is. Ondertussen keken we naar oude beelden van memorabele koersen. Man, ik heb wat gedachteloos trappend voor de tv gezien. Van de wegwaaien in Wevelgem, VDP in de AGR. Maar wat miste ik Renaat live op de motor.
De verlossing kwam toen de UCI de kalender van de hoop presenteerde. Een knotsgek plan waarbij 3 grote ronden in 3 maanden werden verreden. Plus daarbij nog vrijwel alle monumenten. Op een home trainer zweten bleek zelden aangenamer. Ik reed in hetzelfde tempo als Alaphilippe de Poggio op. Leed mee met Roglic in de slottijd van de Tour. Schakelde even vaak bij als Van der Poel in de straat van Oudenaarde. En ik reed symbolisch wel flink op kop om Van Aert alsnog wereldkampioen te maken. Zelfs binnen geeft de fiets vrijheid en de fantasie een extra dimensie. Op 31 december fiets ik de laatste ronde van 2020. Met Wout, Primoz, Julian, Tadej, Mathieu en al die andere helden van het korte intensiejaar in gedachten. Dat zij en ik maar weer snel zonder COVID-zorgen echt buiten mogen spelen. En zo hing die zijn fiets weer op. John den Braber, die trouwens ook een leuke podcast maakt. Ik weet niet of die wel eens hoort. De Grote Plaat, samen met Blauwtsoen, die zanger. Dat is altijd wel de moeite waard. Dat is een Zwift, hè? Ja. Dan fiets je dus gewoon op je zolderkamer voor een scherm. Dan ga je stuk. Ja, het ligt eraan. Ja, je gaat wel stuk. We naderen het einde van het jaar, Michael. Wie was de beste renner van 2020? Er zijn er een paar natuurlijk die er bovenuit staken. Maar voor mij is het wel Roglic, ja. Omdat hij echt tot het einde, tot de laatste dag heeft gereden. Van de eerste wedstrijd tot de laatste. Zij waren de eerste hij werd nationaal kampioen. En toen waren er nergens nog wedstrijden. En de laatste wint hij ook nog. Dus ja, voor mij is hij de... Ja. Pieter? Ik denk Van Aert. Voor mij is Van Aert. Ook zijn eerste de beste koers. Strade wint hij dan. Als je ziet aan Dauphiné, wat hij voor werk doet dan in de Tour. Dat hij bergritten op kop rijdt. En naar mijn mening ook nog een of andere bergrit bijna zelf had kunnen winnen. Zeg maar. En dan WK nog. Ja. Ik denk wel, hij is meest veelzijdig. Hmm. Ja, nou daar gaan we een hoop lol aan beleven waarschijnlijk. Aan Wout van Aert, wie is jou het meest opgevallen? Ja, ik had ook Wout van Aert. Niet alleen om zijn veelzijdigheid, maar ook waar hij vandaan komt natuurlijk. Dat hij vorig jaar gewoon zo'n zware blessure heeft. Dat is niet veel mensen gegeven om dan gelijk het seizoen daarna, wat al zo complex is, dan ook nog gewoon er zo gelijk te staan. En toch wel heel veel mensen verrast daarmee. Ja, die valt toen in de Tour was natuurlijk krankzinnig en inderdaad dan er relatief kort het daarna alweer zo te staan. Nou, wie is dan de beste Nederlandse renner wat jou betreft geweest? Ja, toch wel Mathieu. Ik denk dat we met z'n allen daarna gekeken hebben. Vol verwondering. Ja, en gewoon prachtig wat hij daar laat zien natuurlijk. Jij ook Van der Poel, Pieter? Ja, zeker. Nou. Als je ziet wat hij daar in Vlaanderen tegen Van Aert dan. Twee grote rivalen van elkaar en dan ook echt die sprint, dat scheelt dus ook gewoon echt niks. Dat was toch wel, Van der Poel is dan net iets meer koerslim lijkt mij, voor mij toch wel. Ga jij die ook noemen, Michael? Ja. Ja, nee, ja, niet gek hè? Ja. Nee. Is die buurman toch ook, min of meer? Hij is denk ik verhuisd, hij woont niet meer bij ons op het dorp, maar zijn vader nog wel, die kom ik nog wel eens tegen. Nou, doe ik nog een rondje dan, wie was de beste wielrenster dit jaar? Ja, Van der Breggen. Daar hoeven we niet lang over na te denken. Nee, ik denk dat de uitslagen voor zich spreken. En natuurlijk heeft Van Vleuten wat tegenslag gehad. Ja, daardoor won zeiden Giro Rossa. Dat weten we niet daarom, maar de kans was heel groot geweest dat Van Vleuten had gewonnen. Daarom, was natuurlijk niet die val. Maar ik denk dat we daar een beetje... het zou niet netjes zijn naar Anna toe als we zeggen dat ze door Van Vleuten de Giro Rossa wint. Dat welke vrouwen noemen jullie? Ja, Van der Breggen. Ja, heel saai, maar... Nee, het is helemaal niet saai, het is gewoon terecht. Ja. We moeten alweer langzaam afsluiten, maar ik mag nog wat weggeven. Dat is dit officiële Woning Zesdaagse wielershirt. Ondertekend door de 3 gasten hier vandaag aanwezig. Dus die kan u winnen. Gewoon even naar de website gaan die in beeld verschijnt. En dan kan die voor u zijn. Dit was de laatste Zesdaagse TV alweer van 2020. Hartelijk dank voor de komst. Lucinda Brandt, Pieter Wening en Michael Bogert. Graag weer tot de volgende keer. U bedankt voor het kijken. Ook in 2021 zijn we terug met Zesdaagse TV. Graag tot dan. Dag. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door de Nederlandse Loterij en Woning, Keukens en Badkamers.